U hoorde hem al even, Ahmed Marcouch. Hij zit in de Tweede Kamer voor de Partij van de Arbeid. En vroeger was hij agent. Dat geldt ook voor Hero Brinkman. Die was vroeger agent en zit nu voor de PVV in de Tweede Kamer. En zij maken zich beide zorgen over de status van de agent. Want die is niet meer wat het geweest is. En dat moet natuurlijk weer heel gauw goed komen. Maar hoe kan dat? Daarover gaan de heren met elkaar in de slag. Ja, maar eerst even kort. Koningin Beatrix, het kan u niet ontgaan zijn... en ook prinses Maxima, die op bezoek waren bij de Verenigde Arabische Emiraten... en daar als volgt onder meer gekleed gingen. De moskee in Abu Dhabi is een van de grootste ter wereld. 22.000 vierkante meter, helemaal opgetrokken uit Italiaans marmer. De koningin, prins Willem-Alexander en prinses Maxima kregen er een rondleiding. De vrouwen in aangepaste kleding, volgens de moslimtraditie helemaal bedekt. Ja, meneer Brinkman, de voorman van uw partij... Geert Wilders. Heel goed. Ja, die twitterde meteen... Wat heeft de koningin te zoeken in een moskee in Abu Dhabi... met abaya en hoofddoek? Waarschijnlijk stond er ook nog wel bij... het moet niet gekker worden, maar dat heb ik even... Het waren meer dan 140, wat is het? De tekens. Ja, nee, inderdaad. Samen met collega Van Klaver en Elis hebben ze Kamervraag erover gesteld. Zeer terecht, denk ik. Ja? Ja, uiteraard. Kijk, de hoofddoek staat voor ons... en voor vele miljoenen in het land... als symbool voor de vrouwenonderdrukking. En het was mooi geweest als de koningin ook voor die mensen toch enige sympathie had om daar rekening mee te houden. Zij was in de moskee, hè? Dan kan je niet in een bikini binnenkomen. Nou, je moet je afvragen waarom ze überhaupt naar die moskee moet gaan. U vindt dat je dat eigenlijk niet moet doen? Wij hangen volgens mij een scheiding van kerk en staat aan. En het is een werkbezoek. Dus je zult je af moeten vragen wat ze überhaupt doet in die moskee. Als je in Rome gaat, ga je toch ook naar het Vaticaan? Ja, maar ik denk dat die hele handelsdelegatie niet naar Rome gaat. Hoor, want daar hebben ze niet zoveel olie, geloof ik. Maar dat is weer een ander argument. Nu had je twee dingen door elkaar. De vraag is, als je volgens mij is het hier een handelsorganisatie. Ja, als je zo'n land bezoekt en zo'n stad... dan wil je toch het belangrijkste monument ook bezoeken? Nee, ik heb begrepen dat het verplicht is om voor regeringsleiders... om als ze dat land bezoeken, om eerst naar de moskee te gaan. Dat heb ik begrepen. Maar ik wil eigenlijk... Wat mij opviel aan het hele verhaal en aan de beelden die we gezien hebben... en dat wil ik wel even vermeld hebben... is dat vanmorgen op Radio 1, meen ik, was een heel interessante dame... die een modeontwerpster was en ook hoedenmaakster. En die vertelde dat een hoed is een symbool, een modern symbool... van de kroon van de koningin. En ik zie hier een islamitische hoofddoek over de kroon van onze koningin. En dat symbool, daar zijn niet miljoenen... maar het zijn volgens mij alle Nederlanders mee eens... dat dat symbool er nooit had mogen zijn. Maar dit is niet voor u dat u denkt... ja, ik moet het nou eenmaal zeggen, want ik ben van de PVV en ik zit aan tafel. Of vindt u dit ook echt? Ja, ik vind dat echt. U vindt dat dit een soort... De koningin is een symbool van onze staat. Is een symbool van de emancipatie, van de vrijheid en de gelijkheid van vrouwen... homo's, van Joden. Maar ze loopt daar niet door het land zo. Ze loopt alleen in die moskee daar zo. Omdat je daar je hoofd moet bedekken. Maar even voor de helderheid. Het is een symbool voor ons van vrouwenonderdrukking. Ja. En ik vraag me af waarom die hoofddoek over de kroon van onze koningin gedragen wordt. Philip Remarque, er stond een foto op de voorpagina van de Volkskrant vandaag. Met dit ook min of meer als aanleiding. En natuurlijk ook het bezoek van de koningin. Wordt het dan bij jullie vergaderd of dan moeten we nog wel aandacht besteden aan zo'n Pavlov-reactie van Wilders? Ja, we hebben er vanochtend over gehad of we daar een commentaar over moesten doen... of we dan nog een artikel achteraan moesten doen. En dat hebben we gedacht, nu maar eens niet. Want we hebben heel veel aandacht altijd besteed aan de PVV. En ook zeer terecht, vind ik, want het is een belangrijke politieke beweging in Nederland. Maar u praat wel over mee. Ja? Over wat er in de krant komt. Ja, nou ja, over dit onderwerp hier op dit moment. Nou ja, dat komt omdat ik toevallig naast u aan tafel zit. Maar wij vonden in dit geval dat het wel zo voorspelbaar is... en het PVV ook niet overal zoveel aandacht voor verdient. We hebben het wel op de voorpagina gezet, de foto en de controverse... heel kort even in het foto-onderschrift... het antwoord van de minister van Buitenlandse Zaken op deze Kamervragen... Het eerste antwoord alvast. En dat was voor ons voldoende. Want ik vind het een tamelijk onzinnig verwijt wat u maakt. Als Willem-Alexander koning is over een paar jaar... en een synagoge bezoekt, dan zal hij ook een keppeltje opdoen. Heeft u daar ook iets tegen? Een keppeltje is niet een symbool van vrouwenonderdrukking, meneer. Een keppeltje wordt in de Joodse gemeenschap gedragen door een man. En als de Joodse man geen keppeltje wil dragen... dan wordt hij niet buitengestoten. Dan krijgt hij geen problemen met de man. En dan wordt hij niet op andere manieren onderdrukt. Maar als Beatrix in een synagoge binnengaat... dan zal ze ook een bepaalde rituelen moeten voldoen. Die eisen die aan vrouwen worden gesteld. Maar u vraagt mij over de keppeltje. En een keppeltje is compleet iets anders dan een Meneer Brinkman, bij orthodoxe Joden hebben vrouwen toch een pruik op, of niet?
Is dat zo? Dat is zo, ja. Ja. Wist u het niet? Nou ja, kijk... even voor de helderheid. Er is één groep die dat heeft. Maar dat is natuurlijk niet alle Joden die dat hebben. Ja, maar is dat niet ik heb koningin Beatrix nog nooit met een dergelijke pruik zien lopen. Nou, dat weet u helemaal niet. Nou, dat is een goeie. Ik vind het heel goed dat onze koningin eigenlijk heel beschaafd onze beschaving daar neerzet en respect heeft voor haar gastheren en gastdames. Ik vind de beredenering van de PVV ontzettend krom. Want als je echt opkomt voor vrouwenonderdrukking, dan kom je op voor de vrijheid om zo'n hoofddoek wel of niet te dragen. Maar dit past gewoon in de reeks van de aanvallen van de PVV jegens moslims. Dus dit is gewoon een reeks, hè? Kop voor de tax. En het is dus in die zin eigenlijk wel dat commentaar waard. Want het is echt een aanval op onze democratie. Het is een aanval op de gelijkwaardigheid van burgers. En, moslims maken deel uit van deze samenleving. Dus de aanval van Wilders is een aanval op de koningin, maar ook een aanval op de vrijheid van godsdienst, op het recht van mensen om dat ding te dragen. Het is absoluut geen symbool van onderdrukking. Ik zie bijna Wilders doen zoals de soldaten van het Tahrirplein dat ding als het ware van het lijf van zo'n vrouw aftrekken. Dat kan toch nooit het soort samenleving op beschaving zijn wat we willen. Ik vind het heel mooi, of het zou heel mooi zijn als u op zou komen voor vrijheid. Vrijheid om dat ding te dragen of niet te dragen. Maar u pleit per definitie tegen en anti. U hebt ook als provinciale statenlijsttrekker gepleit om een verbod van een hoofddoek in de bus. Dus dit staat niet op zichzelf. Het is een reeks aanvallen op de gelijkwaardigheid. Ja, maar goed, laten we het even bij de koningin houden. Te meer, daar natuurlijk aanvallen op de koningin zijn in Nederland nou niet bepaald erg populair. Maar de koningin behartigt op dit moment Nederland. En dat doet ze op de beste manier. Het is een zeer intelligente vrouw. En deze aanval van een partij op de koningin, die deel uitmaakt van een macht, verdient repliek van de minister-president. Ze dient daar het Nederlandse belang. Het gaat over banen, het gaat over economie, maar het gaat ook over onze waardigheid als Nederland en onze beschaving en cultuur. En dan heb je dus een partij die deel uitmaakt van onze, laten we zeggen, machtscentrum, die een aanval pleegt. En dan moeten we ineens stil zijn en een soort luchtigheid overspreken. Ik ben al half afgehaakt. Maar Koes die heeft het elke keer over het feit dat wij de moslims aanvallen. Dat wij moslimen aanvallen voor hun recht om die hoofddoek te dragen. Daar gaat het dus niet om. Het gaat ons om een ideologie, om de islamitische ideologie, die daarin een vrouw een hoofddoek heeft voor de vrouw als vrouwenonderdrukking. En dat is het symbool wat we aankaarten. Als vrouwen hier in een vrije openbare ruimte een hoofddoek willen dragen, dan moeten ze dat zelf weten. Daar hebben we het niet over. Maar in dit geval mag ik nu ook heel even. Maar in dit geval is het de keuze van de koningin, kennelijk, om daar naar die moskee te gaan en daar een hoofddoek te dragen over het symbool van onze koningin, van ons staathoofd, namelijk de kroon in de vorm van een hoed, om daar overheen die hoofddoek te dragen. En dat is, nogmaals, dat is een symbool, dat accepteren wij. Speelt dat in België ook, meneer Blondeel? Ik voel dus al aankomen die vraag. Ja. Maar, mag ik mijn zwijgrecht inroepen? Ik hoop dat u dat niet blijft doen, maar daar is het voor. Ja, goed, laten we over een andere kwestie gaan praten. Waar misschien de meningen tussen u beiden minder uiteenlopen. Althans, u heeft een geschiedenis met wat overeenkomsten. U bent beide politieagent geweest. Beide in Amsterdam. Hoe lang bent u dat geweest? 22 jaar. Eigenlijk bent u het nog steeds, hè, geloof ik. Dat klopt. Ik heb een zogenaamd politiek verlof. En de eerste beste dag dat ik uit de politiek ga, mag ik weer terugkomen met korpszin. Juist, en dat zou u ook wel willen? En ik kan niet verhullen dat ik af en toe wel heimwee heb naar politiewerk. Absoluut. Het is een prachtig mooie baan. Dat zal Ahmed absoluut mee eens zijn. Zeker. Hoe lang bent u politieagent geweest? 10 jaar. Heeft u ook een politiek verlof dat u terug kunt? Nee, ik heb tussen politiek en politie ook nog iets anders gedaan. Dus ik had ontslag genomen. Ja. Stadsdeelraadvoorzitter bij Slotervaart. Ja, daarvoor was ik ambtenaar bij de gemeente. Ja. Ja. Wij praten met u met name over de agressie door de burgerij tegen de agenten. Was dat in uw tijd ook zo eigenlijk? Er is altijd wel agressie geweest, fysiek, maar ook beledigingen. Ik heb nog de tijd meegemaakt dat de middelvinger niet meer mocht. En dat we daar eindelijk eens tegen mochten optreden. Dus er was, begin jaren 90 was er echt een kentering van. Is dat het ergste wat u is overkomen? Dat u een middelvinger
Nee, ik heb ook wel eens bij een aanhouding een klap gehad en een klap geïncasseerd. Ik ben wel eens gebeten en dat je daarna allerlei medische injecties en dergelijke moet ophalen. Dus dat gebeurt natuurlijk in dat werk. Sla je terug als je een klap krijgt? Ja, ik heb ook wel eens teruggeslagen. En je probeert zo'n dader natuurlijk te pakken. Maar die klap heb je. En kijk, je doet dat werk omdat je de samenleving veiliger wil maken. Omdat je mensen wil helpen, dienstbaar aan die samenleving. En je doet het niet om elke dag thuis te komen met een verwonding en een klap of een intimidatie die je ontzettend diep raakt. Hè? Want vergis je niet, naast het fysieke geweld maken agenten ook mee dat ze door de intimidatie, door de onmacht die ze kunnen voelen in hun werk, soms ook voor jaren getraumatiseerd kunnen zijn. Meneer Brinkman, u zat bij de ME, hè? Ook nog, ja. En werd flink op losgeslagen, ook door u. U heeft zich daar wel eens in prettige bewoordingen over uitgelaten, want dat was nog eens een mooie tijd. Absoluut. Nee, maar kijk, je moet je voorstellen, je bent politieman, je staat op linie. Er wordt bekogeld door krakers met stenen en weet ik veel wat voor rotzooi. Je staat je op te vreten, om het maar zo te zeggen. Je vangt ze allemaal op, je hapt daar de stenen uit de lucht. En je moet charge uitvoeren. En een van die etters heb je voor je wapenstok hangen. Wat doe je dan? Ja, nou, dan sla je even iets harder dan je normaliter zou moeten doen. Ja. En dat is gewettigd? Uiteraard. Wat dat betreft, je moet het geweld stoppen. Dus je bent bevoegd om die wapenstok te gebruiken. Krijg je ook opdracht toe. En hoeveel kracht je op die wapenstok zet, dat is aan jou. Als je nu kijkt naar wat er nu de laatste, laten we zeggen, laatste jaar, misschien de laatste 2 jaar gebeurt, lijkt het toch alsof er meer agressie tegen politieagenten is dan vroeger. Is dat zo of is dat onzin? Nou, ik denk dat er is wel een tendens gangbaar. Toen ik in 1985 bij de politie kwam, toen was er echt een periode na de krakersrellen. 87, de laatste grote krakersrellen geweest eigenlijk. En er was een periode van, we moeten hen op de andere boeg gooien. We moeten het met de mond doen, we moeten proberen de boel te kalmeren, niet escaleren. Dat betekent vaak om de hoek van de straat gaan staan kijken en dan pas later komen als de veldslag is geweest. Dat is eigenlijk tot midden jaren 90, eind jaren 90 is die tendens er geweest. Ik kan me nog herinneren inderdaad ook dat als ik iemand aanhield voor belediging, die het gewoon echt te bond maakte en je hield hem aan, dat mijn wachtcommandant, mijn chef zei van, ja hero, kom op nou, je bent toch van steen, kom op, je kunt toch wel tegen schelden. Nou, ik vind het onzin. Dat was schelden? Dat was schelden, dat moest allemaal kunnen. Nou, dat vind ik echt. Kijk, schelden, dat lijkt geen zeer te doen, maar je scheldt op dat moment tegen een vertegenwoordiger van het gezag. En als iemand dat ziet in het openbaar, dan denkt hij, schelden doet geen pijn. Nou, een beetje bedreigen misschien ook niet. En een kleine tik uitdelen vervolgens ook niet. En dat is dus met andere woorden het begin van het eind. Ik vind dat schelden tegen politie moet absoluut niet getoond worden. Zullen we eens even kijken, want we hebben wat beelden verzameld van recente incidenten. Hoe benard de positie van de politieagent kan zijn. Het staat op film. Het staat op film. Mag niet. Weg nu. Kanker, weg nu. Recht houden. Eruit flessen. Er is echt iemand neergeschoten. Ja, een reeks incidenten is een trend. Ja, daar lijkt het wel op. En het heeft natuurlijk ook te maken dat we steeds meer zijn gaan handhaven. Dus wat Brinkman aangeeft, dat je in het verleden zeg maar, wat meer tolereerde, is sinds de jaren 90 ook veranderd. We zijn steeds meer gaan optreden, normen stellen. En dat leidt tot confrontaties en tot reacties. En er is gelukkig steeds meer ook een trend. Hè? Dus er is een toename van geweld. Dat is echt wel zo. Er is er natuurlijk ook wel wat meer aandacht voor. En er is gelukkig ook steeds meer een trend in die aandacht voor dat geweld. Maar wat je ziet, dat dat in werkelijkheid nog niet betekent dat overal bijvoorbeeld het afgestraft wordt, dat de daders opgepakt worden en dat die dus ook een stevige straf en een schadevergoeding maar laten we niet meteen kijken naar het straf en het opsporen. Laten we eerst eens kijken naar de behandeling van de politie van die incidenten zelf. We hebben een aantal voorbeelden gezien. Bijvoorbeeld Rotterdam, dat is het laatste voorbeeld wat mij heel erg aanspreekt, in negatieve zin. Dat is namelijk dat er voorkennis is
dat hooligans van Feyenoord verhaal zouden gaan halen en dat zij van plan waren om rottigheid te trappen. Dan staan daar een tiental ex-collega's van ons, die staan daar bij de ingang van het Feyenoordstadion. En de pelotons ME, die staan drie straten verderop op de hoek van de straat te wachten. Dat is dus falikant fout. Als die informatie er is, dan moet die ME zichtbaar daar voor die ingang aanwezig zijn. Op het moment dat een van die hooligans ook nog maar bukt om een steen te pakken, dan gaan de paarden en dan gaat de ME er overheen met een charge. En dan wordt het veld. Dat gebeurt niet, omdat wij hebben een systeem in Nederland gemaakt waarbij de verantwoordelijkheid voor de openbare orde die ligt bij de burgemeester. En dat is een doorn in het oog bij mij en bij velen in de Tweede Kamer, dat die burgemeesters vaak niet mans genoeg zijn om door te pakken. Die zitten nog in het oude segment. Zijn bang voor escalatie? Ja, die zijn inderdaad bang voor escalatie. Die zitten nog in het oude laissez-faire politiek van we moeten het kalm houden, laten we niet gelijk de ME in dienst roepen en zichtbaar aanwezig zijn. Want stel je voor dat ze die lange lat zien, nou dan gaan ze met hun doop en hun cocaïne gaan ze helemaal over de schreef. En dan hebben we helemaal het hek van de dam. Ik vind dat verkeerd. Ik vind dat die politiek finaal anders moet. Die ME die moet zichtbaar aanwezig zijn. Gelukkig heb ik collega Marcouch daarvoor ook aan mijn zijde gevonden. We hebben ook een motie ingediend die zegt dat op het moment dat er informatie is, dat er strubbelingen gaan komen, dat de openbare ordeproblematiek uit de hand gaan lopen, dan mag die burgemeester niet terughalen. Dan moet die burgemeester opschalen en politie of mobiele eenheid gebruiken en doorgaan tot het einde. Want er kan er maar één de baas zijn op straat en dat is de politie. Ja, eens. Kijk, het probleem is natuurlijk wel veel breder dan dit soort evenementen. Hè? Dus voetbal en dit soort grote feesten. Oud jaar in Den Haag bent u zelf gaan kijken. Ja, maar je hebt ook gebieden waar de politie gewoon het normale werk gewoon niet op een normale manier kan doen. En daar vind ik dus collega Brinkman niet aan mijn zijde, waarin ik zeg van die gebieden zijn zodanig complex. Daar moet je de agenten ook niet aan hun lot overlaten door ze bijvoorbeeld dat soort complexe werk. Denk maar bijvoorbeeld de Schilderswijk waar ik en het Transvaal, waar ik met oud en nieuw was, waar gewoon mensen wonen die eigenlijk op een grote afstand leven en werken van de politie. De politie heeft totaal geen informatiepositie. Er is een buurt, en daar, want u moet het goed vertellen, anders snap ik het niet. Ja. Daar leven mensen op grote afstand van de politie. Ja, ik leef ook op grote afstand van de politie. Ja, nee, natuurlijk. Maar op het moment dat je dus als politie de pakkans, laten we zeggen, de criminelen wil grijpen, dan moet je dus ook weten wie wat doet en wat er gebeurt. Ja. En dat betekent dus dat als je... Ik heb daar bijvoorbeeld een kwartier in het politiebureau gezeten. Er kwam een Somalische mevrouw binnen. Die kon niet met de politiereceptionist spreken. Dus die had een verhaal, informatie. Die kon dat niet vertellen. Omdat ze geen Nederlands spreekt. Kort daarna een Marokkaanse meneer. Die dat ook niet kon vertellen. En dat is een beetje een tolkenbedrijf. Dat is de werkelijkheid van de politie. En dat betekent dus dat je dus agenten moet hebben. Ja. Die Hassan van Hussein weten te onderscheiden. Die pakkans vergroten. Waardoor die agenten dus ook, laten we zeggen, met stevige bagage hun werk kunnen doen. Als ze dat dus niet kunnen doen. Als Marokkanen of Turken of wat dan ook. Of Antillianen rotzooi veroorzaken, is het handig als er ook agenten zijn die in ieder geval die taal ook spreken. Ja, maar dit is Cohen van PvdA die nu aan het praten is. Dit is niet Marcouch. Marcouch die bedoelt eigenlijk gewoon, luister, we hebben hier wetten en regelgeving. De bedrijfspoedel van der Laan. Nou ja, ik heb er vanmiddag inderdaad ook over nagedacht, maar ik zal dat zo niet noemen. Maar volgens mij vindt Marcouch ook gewoon dat we hier wetten en regelgeving hebben. En of daar nou een groep Marokkanen staan en aan de andere kant een diende, het maakt niet uit of die diende nou van Marokkaanse afkomst is of Nederlandse afkomst. Die groep Marokkanen hebben zich gewoon aan de regels te houden. En wat blijkt is dat die burgemeesters, en vaak van PvdA-huizen, zeg ik ook maar bij deze, die burgemeesters in Utrecht, Aleid Wolfsen bijvoorbeeld, die is niet in staat om zijn eigen burgers te verdedigen. En dat is een grof schandaal. Die 10, maar 20, het kan toch even goed handig zijn als in het politiekorps ook mensen zitten van dezelfde afkomst als waar de daders van afkomstig zijn. Zodat maar waarom? Weet wat want die wetten en die regelgeving die zijn toch allemaal hetzelfde? Waarom zou de politie niet een afspiegeling van de samenleving zijn? Maar dat is helemaal geen probleem. Ik heb toch geen problemen met het feit dat Ahmed Marcouch bij de politie heeft gezeten. Het gaat erom dat de politie aanstuurt op het passend maken van het beleid voor hun richting die crimineel. Nee, het moet andersom zijn. Die crimineel die moet zich aanpassen aan de Nederlandse wetten en regelgeving. En als ze dat niet willen en ze komen uit Marokko en ze hebben 2 paspoorten en ze willen het niet, dan gaan ze maar terug naar hun eigen land. Maar laten we het heel anders doen als die Utrechtse burgemeester die groep niet
in toom kan houden en niet zijn eigen burgers kan beschermen, dan vind ik, en wij hebben een tuigdorper genoemd, ik vind het een prachtig woord, maar dan vind ik dat die hele groep buiten de samenleving gezet moet worden. Buiten. Wat zegt u? Je kunt toch niet zomaar een hele groep buiten de samenleving zetten? Tuurlijk wel. Als zij vol continu overlast plegen, dan gaan wij naar een rechter toe en die gaat een uitspraak... Ja, maar die doet die uitspraak niet. Nee, maar dan moeten we wetgeving maken dat hij dat wel doet. Maar goed, daar hebben wij voor gepleit. Dit is echt krom beredeneren. En dit heeft helemaal niks te maken. Dit heeft echt niks te maken met PvdA-burgemeesters. Dit heeft te maken met burgemeesters oude stijl, nieuw stijl, waarin ik ook vind dat burgemeesters veel offensiever moeten zijn. Veel meer dekking moeten geven aan hun agenten. Maar wat u doet is agenten in complexe gebieden aan hun lot overlaten. U bent Kamerlid en ik zeg, als je dus agenten hebt die criminaliteit moeten bestrijden, de pakkans omhoog moeten krijgen om de criminelen achter slot en grendel te krijgen, dan moet je ze ook faciliteren om dat te kunnen. En in bepaalde gebieden, of u moet van mening zijn dat je ook in dat soort gebieden alleen maar met de ME het werk kan doen. Maar daar helpen de politieagenten echt niet mee. Dus ik zeg, faciliteer agenten. Zorg ervoor dat ze hun werk kunnen doen. En zorg ervoor dat ze in dat soort complexe gebieden... Wat bedoelt u nou met dat faciliteren? Want cursus Marokkaans bijvoorbeeld. Je gaat toch niet een cursus Marokkaans of een cursus Antilliaans geven? Daar gaat het helemaal niet om. Hoe komt het dat er dan te weinig Marokkaanse en Antilliaanse agenten zijn? Omdat we bijvoorbeeld... die zijn er en die zijn niet genoeg. Hoe komt dat dan? Nou, omdat de concurrentie natuurlijk op de arbeidsmarkt ook heel groot is. Maar ik zou zeggen, blijf werven. Maar het kabinet nu zegt, we doen het niet, het is niet relevant. Dit is echt bezijden alle waarheid. Het is een feit dat het beleid bij de politie al jarenlang is geweest, dat er een voorkeursbeleid is voor allochtonen, dat de allochtonen een mindere instap hadden en dat juist de autochtone jongeren die bij de politie wilden werken achtergesteld werden. Dat is een absoluut feit. Dus, maar het feit is ook dat maar wat meneer Marcouch zegt, dat die agenten allemaal vrij snel weer afhaakten na een tijdje. En dat heeft meerdere redenen. Maar een van de redenen is, denk ik, omdat de politie vindt dat zij specifiek voor die problemen aangepakt moeten worden. En er zijn heel veel, ook Marokkaanse dienders, die zeggen, ja luister, ik ben gewoon een Nederlandse politieman. Ja. En of ik nou Marokkaan ben of Nederlander, het maakt me allemaal niet uit. Ik wil gewoon als een normale Nederlandse politieman behandeld worden. Maar meneer Marcouch, die maakt er een verschil van. Mag ik even een ander onderwerp wat van belang is, waar u ook over gepubliceerd heeft. Dat gaat over een agent die is mishandeld, 6 keer hard in het gezicht geslagen door een verdachte, laat ik het maar zo even noemen. En die ging er met 20 uur taakstraf vandoor. En dat was het dan. Mensen begrijpen dat niet goed. En de reactie van justitie was, ja, zo zijn de regels. Ja. En misschien moet de politiek zich niet met onze regels bemoeien. Of u moet ze willen veranderen. Nou, volgens mij heeft het Openbaar Ministerie toegegeven dat ze te laag hebben geëist. Zij eisten ook een taakstraf, hè? Ja, precies. En dan ook... kijk, de afspraak ook in de Kamer, en dat is de afspraak die we met de minister hebben gedaan, is dat ze veel zwaarder eisen, veel zwaarder straffen, juist om die norm te stellen. Het is natuurlijk heel raar dat je voor het 6 keer in het gezicht slaan van een agent 20 uur taakstraf krijgt. En als je bij wijze van spreken je middelvinger tegen de agent opsteekt, dat je een hele zware boete ervoor krijgt. Dus in die zin stel je de norm niet. Maar goed... maar we hebben toch zo'n ex-burgemeester tegenwoordig als minister, namelijk meneer Opstelten, die altijd met een zware stem zegt dat er nu aangepakt gaat worden. Nee, maar kijk, Opstelten is verantwoordelijk voor het deel van het Openbaar Ministerie. Hij heeft ook aangegeven dat dat niet de manier is. Het Openbaar Ministerie gaat hoger moeten eisen, maar het is ook een feit. Buiten de eis om had de rechterlijke macht natuurlijk ook meer kunnen geven. Ook de rechters zijn niet gehouden aan de eis. Zij mogen ook meer geven. Wat je vaak ziet, nog steeds, is dat de rechterlijke macht vele malen lager geeft voor dit soort delicten. Zeker als het first offenders zijn, wat in dit geval het geval was. Ja, iemand zonder strafblad slaat een agent 6 keer vol op het gezicht. Krijgt 20 uur taakstraf. Die lacht zich een hoedje. Ja, natuurlijk. Ja. En daar zijn we het volgens mij ook allebei over eens. Maar ik vind het wel een probleem. Het lijkt wel structureel te worden dat die rechterlijke macht de roep van de maatschappij om zware straffen een klein beetje aan zijn laars lapt. En wij hebben al eerder gezegd binnen onze fractie dat wij groot voorstander zijn van minimumstraffen. Maar dat komt op deze manier natuurlijk ook nog veel eerder om de hoek kijken.
Kijk, uiteindelijk gaat het erom, kijk, wat die rechter doet, daar gaat die rechter over. En de eis van het OM en de pakkans verhogen. En om die pakkans verhogen, dus want heel vaak krijgen we deze jongens gewoon ook niet te pakken. En die pakkans verhogen, en zeker in dat soort complexe gebieden, daar kan de politiek, dus u ook als iemand die deelt in de macht, de politie veel beter faciliteren om dat te verhogen. En dat is volgens mij wat ook het gezag van de politie ook aantast. Okay. Maar u als politicus tot slot zegt niet van ja, ik vind het weliswaar vervelend, die 20 uur taakstraf, maar ik ga er niet wat aan doen. Ik ga niet met een wetsontwerp komen om dat te veranderen, of ik wil een minimumstraf, of ik weet ik van wat. Nee, maar die straffen zijn er. Dus de OM heeft het over richtlijnen, dus, en daar heeft de minister wat aan te doen. Dus het is niet zo dat die straf, dat het wetboek van strafrecht zegt dat je 20 uur taakstraf moet geven. Dus je kunt wel degelijk anders. Dus je hoeft daar in wezen niets aan te doen. Ja, behalve dan die richtlijnen. Hoe is het met het zwijgrecht? Ja, alles goed, alles goed. Maar heeft Philippe Remarque ook dat zwijgrecht tot zich genomen? Of Nee hoor, nee, ik luister met belangstelling.